Er moet wel sprake zijn van een overtreding van de opiumwet, met in het bijzonder artikel 13b van de opiumwet. En door Prins wordt gesteld dat daarvan geen sprake is, of in ieder geval onvoldoende is aangetoond dat daar sprake van is. Het zijn twee bestuurlijke rapportages waarop het besluit gebaseerd is. Maar die zijn gebaseerd op slechts verklaringen van horen zeggen. Er zijn 33 bezoekers van het café door de politie verhoord. En daarvan heeft een groot aantal verklaard dat er cocaïne is gedeeld en werd gebruikt in het café. Ja, als al deze mensen liegen tegen de politie, ja, dat lijkt me onwaarschijnlijk. Als het gaat om harddrugs in een café, en in dit geval is dat zo, cocaïne is een harddrugs, dan mag je meteen overgaan tot sluiting vanwege de ernst van de situatie.